countdown moet doen met een zanger die ik al heel lang ken. Ik ken hem al heel lang. Vroeger was hij mijnwerker en hij heeft 30 jaar geleden ook al eens samen met mij gezongen. Dat gaan we nu weer doen. Mag je een enorm applaus voor Charlie D. Meadows. Dat heb ik gezegd, hartstikke lief, of niet? Dat zeg jij. Goed, beste mensen, we gaan dit liedje nog een keer doen. Ik wil graag dat jullie allemaal meezingen. En eigenlijk wil ik nog wel even een enorm applaus voor Charlie. Dank jullie. Applaus voor Hans George Stekker. Charlie D. Meadows! George Baker! Jullie gaan hartelijk bedankt. Vandaag geweldig muziek, fijne concerten, spontaan, we zongen mee, jullie klappen mee. Oh ja, ik moet nog wat verhaal vertellen. En dames en heren, als u dit thuis nog een keer mee wil maken, dan ligt hier deze schitterende DVD. Het 50-jarig George Baker concert in het Koorhuis. Met orkest, met koor, heel zeker muziek erbij. En die is te koop achter in de zak. Zo is dat. Ik kan nog een beetje muziek geven. Ja, nou. Goed, we hadden het over. Deze mooie DVD. Goed, dames en heren. Ik zei het al, jullie waren het wel publiek op te werken. Ik heb het heel veel plezier gedaan. En aan de grond van mijn hart, ontzettend bedankt. Tot ziens. Adios. Ciao. Bye bye. Geef een groot applaus, George Baker. George Baker. George Baker.
Dankjewel.